Hey besties, vandaag maken we iets wat zo simpel lijkt, maar zoveel comfort geeft: maispap. Dit is echt zo'n ontbijt dat je warm maakt van binnen en perfect is voor een rustige ochtend. Let's go! Je begint als eerst met het maismeel. Je kan dat meestal kopen bij verschillende toko's of de Amazing Oriental. Doe dat in een schaaltje en maak het eerst fijn met een garde. Gewoon even goed losroeren, zodat er geen klontjes meer in zitten. Dit lijkt een kleine stap, maar het maakt echt verschil straks. Want je wilt geen klonten in je maispap hebben. Daarna voeg je beetje bij beetje melk toe en meng je dit tot een glad papje. Zorg dat alles goed is opgelost, want dit is echt de basis voor een romige, klontvrije maispap. Want dat is wat we natuurlijk willen hebben. En even eerlijk bestie, at jij dit vroeger als ontbijt of eet je dit nog steeds? Dit is echt zo'n heerlijk ontbijtje, warm, zacht, vullend. Maar laten we eerlijk zijn, het kan je ook echt flink laten aankomen als je niet oplet. Laat me in de comments weten hoe jij dit eet. En als je houdt van dit soort warme recepten die voelen als thuis, abonneer dan even op mijn kanaal. Zo mis je geen enkel recept. Nu verwarm je de rest van de melk in een pannetje op middelhoog vuur. Niet te hoog, want melk kan echt snel aanbranden. Dus hou het goed in de gaten. Het moet niet koken. Dan doe je 2 kaneelstokjes erbij. En zodra de melk goed warm is met de kaneel, maar niet kookt, voeg je langzaam het maismeelmengsel toe, terwijl je blijft roeren. En echt blijven roeren, bestie, want je ziet langzaam dat het verandert. Het wordt dikker, romiger en voller. Terwijl je dit staat te roeren, besef eigenlijk hoe bijzonder dit gerecht is. In heel veel landen in het Caribisch gebied wordt maispap gegeten als ontbijt. In Suriname, in Jamaica, in Trinidad en nog veel meer plekken. Overal zie je het terug. Maar elk land maakt het net een beetje anders. Sommigen maken het met kokosmelk voor een rijkere smaak. Sommigen voegen gecondenseerde melk toe voor extra zoetheid. En in sommige gezinnen eten ze het zelfs koud als dessert. Maar meestal gewoon warm in de ochtend een kom dampende maispap voordat de dag begint. Het is simpel en draagt zoveel cultuur met zich mee. Tijdens het roeren heb ik ook nog rietsuiker toegevoegd, een snufje zout, vanille-essence en een beetje amandelessence. En ja, ben ik gewoon blijven roeren tot alles goed gemengd is. En dan voeg je nog een klein beetje extra kaneel toe. Natuurlijk als je dat lekker vindt. Dan nog even goed roeren. Laat het nu dan zachtjes doorkoken tot de dikte die jij lekker vindt. Hou je van wat dunner, dan stop je iets eerder. Hou je van steviger, dan laat je het iets langer doorkoken. En dan is het eigenlijk gewoon opscheppen. Kijk hoe romig dit is geworden. Dit is echt comfort in een kom. Ik vind het echt een heerlijk ontbijt. En ben jij opgegroeid met maispap? En hoe maken jullie het thuis? Met kokosmelk, met gecondenseerde melk? Ik ben benieuwd. Laat het me weten in de reacties. Like deze video als je hem leuk vond. En abonneer door op mijn logo te drukken. En volg me ook op TikTok, Instagram en Facebook voor meer foodie vibes. Ciao!